Yo guys, Ja, welkom bij Jaden Vlogs. Oh, dit ziet er wel ziek uit. Kijk dan. We gaan een filmpje maken. Wacht, film mij eens. Yo guys. Oh, wacht. Wacht, doe eens die poot even naar beneden. Hoe doe ik dat? Dat is dat knopje, helemaal Deze? naar beneden klikken. Ja. Aight, dus we gaan niet vliegen, want dat mag niet. Maar we gaan wel Wheelies filmen uit de auto. En band is een beetje blokko. Zal ik eens de DJI RAW proberen? Nou, daar gaan we weer. For those of you who've never seen the greatest the world has ever revealed, I'd like to introduce myself. Let's go! I'm out here making them mad cause I got it. Too good at being too bad cause I got it. Stop reaching and being sad cause I got it. I just got it, yeah. I just got it. Nu alweer bijna zacht. Het zijn nu, ik denk 4 rondjes heen en weer. Ja, hij is toch vol? Hij is voller dan eerst. Ja, dan eerst, maar niet voor heel lang. Ja, ik zou als jou was niet gaan rijden en gewoon eigenlijk oppompen en dan naar huis rijden.
Focus op de controller. Ben je gaat rijden? Het is goed gefocust op je ding. Klaar voor? Oh. Oh. Jezus. Dat is een backbijnen daarna. Had ik bijna kunnen filmen.